oude bossen toekomstbestendig te maken wordt behoorlijk ingegrepen. Ongewenste bomen worden gekapt, nieuwe, inheemse soorten worden geplant. Bij het aanleggen van een nieuw bos is het vooral een kwestie van vooruitkijken. En dit is het bos van de verre toekomst. Dat kun je wel zeggen. Dus dit is echt nieuw bos op voormalige landbouwgrond. En dat is eigenlijk voor ons vrij nieuw, omdat wij altijd onze bossen beheren. Het zijn eigenlijk bestaande bossen die op de woeste gronden zijn aangelegd. En sinds een paar jaar planten we ongeveer 10 hectare per jaar bos op voormalige landbouwgronden. Hier hebben we de mogelijkheid om op rijke gronden bos aan te leggen. Ja. En dat is uniek voor Noord-Limburg. Ja, akkergronden zijn rijke gronden. Ja, dat zijn eigenlijk gronden die zeg maar, door de tijd heen altijd in landbouwkundig gebruik zijn geweest. Die hebben natuurlijk veel meer voedingsstoffen dan die arme zandgronden waar we nu de bossen op hebben staan. Die landbouwgrond is altijd beheerd om zeg maar, die bovenste 20-30 centimeter om die gezond en vruchtbaar te houden. Ja. Maar bomen gaan natuurlijk met die wortels veel dieper. Dus je moet er wel even bij stilstaan dat je dan iets met die bodem moet doen. Kijk, die wortels van die planten, en of het nou gras is of mais of iets dergelijks, ja. Die zitten met name in dit stuk. Maar als een boom hier zijn wortels neer gaat zetten en het wordt extreem droog, dan verdroogt hij. Als hij oud wordt en het gaat waaien, dan kiept hij om. Ja. Dus dan moet je even bij stilstaan. Dus jullie hebben dat omgekiept in feite? We hebben de zaak als het ware omgedraaid. En dan kunnen we eens gaan kijken hoe dat eruit ziet en wat de bomen daarmee doen. Wat we eigenlijk doen voordat we beginnen, gaan we eerst kijken van, nou, wat zitten nou voor voedingsstoffen in die bodem. En wat heeft het bos nodig, niet alleen voor nu, maar echt voor de komende 100 jaar. En dan kom je toch wel tot de conclusie dat er toch nog wel wat tekorten zijn. Ja. En onder andere organische stof. En hoe krijg je die organische stof erin dan? Ja, uiteindelijk doet het bos dat zelf. Want er komen natuurlijk bladeren, die bladeren vallen af en die vormen dan weer een strooislaag en dat gaat dan weer verteren. Maar om te beginnen hebben we gewoon compost aangebracht. En dat kun je hier nog zien. Ik heb even een klein gaatje gemaakt. En we hebben dus voordat we begonnen hebben we wat compost en wat ruwe stalmest zeg maar, opgebracht. En hier zie je de plantendelen zie je hier nog gewoon in zitten. Ja, ja. En dit is straks die voeding. En je kunt het, het er nog wel ruiken. Dat is gewoon echt compost. Ja. Wat me ook opvalt is die lichte bovenkleur. Ja, als je hier van een afstand kijkt dan denk je van ze hebben een zandbak gemaakt waar ze planten in hebben staan. En het grote voordeel hiervan is, als het nou regent, dan kan de regen heel snel hier naar binnen. En vervolgens kan die mooi in die kleilaag blijven zitten. Dus ook die verdrogingsproblemen die je in de zomers hebt gehad, die heb je dan een stuk minder als je zorgt dat die ondergrond voedselrijk is en lekker vochtig. Het is een heel groot veld. Hoeveel bomen staan er nu? In dit stuk staan er ongeveer 5000 bomen. Zo. Dat hebben we voor deels zelf gedaan, maar deels in samenwerking met Trees for All. En die hebben een aantal bedrijven die dat voor hun op dat moment allemaal betalen en ze planten het daarna aan. We hebben op dit stuk 22 verschillende soorten staan. Dit zijn bijvoorbeeld de zoete kersen. Daar hebben we wat meidorens staan, dan komen die lekkere dorens daar aan. Maar ook de soorten van de natte gronden, dat is de essen, die staan hier. Ja. Dus we hebben eigenlijk een variatie van soorten hier staan. En die staan allemaal in blokken, om het zo maar eens te zeggen. Want? Nou, elke boom heeft zijn eigen groeiritme en zijn eigen manier van groeien en ontwikkelen. En op het moment dat je ze allemaal door elkaar zou husselen, dan blijft er maar eentje over, dat is de sterkste. En wanneer kunnen we hier verstoppertjes spelen? Ik denk als we nu eens een jaar of 5 verder zijn, dan zie je al dat ze bijna tegen elkaar aanstaan. En dan over een jaar of 20, 25, dan komen wij voor het eerst hier terug om echt te gaan beheren. En tot die tijd krijgt de bos gewoon alle tijd en alle rust om zich te ontwikkelen. Oké.